Jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. Ja. Ik wil graag nog even opluwen. Maar dat mij net van Cornelia. Ik moet sliepen. Maar daar had ik net zo volle zin in. Ja. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Tomke kan het sliepen. Het is al laat. Tomke moet op bed. Hij had de pyjama al aan. Mag ik nog even opbloeien, Cornelia? Heel even maar. Het is nog luchtboeten. Nee, Tomke. Mama staat in juf Klaske daar. En sliepen is goed voor die. Daar roeist van. Nou, ik roep er me gauw in. Dan lees ik nog een verhaaltje voor. Oké. Cornelia gaat bij Tomke op een rane van het bed zitten en leest voor. Flap de knieën leidt direct bij. Als het verhaaltje uit is... Oh, lang en gelukkig. Jouwt Cornelia Tomke een dikke tuut. Lekker sliepen, Tomke. Lekker sliepen, Flap. Tomke gaat lezen. Maar hij kan net sliepen. Het is zo licht en zo warm. Ik wil net sliepen. Ik wil watchen met Romke en met Janne Joe. Tomke stapt naast bed. Hij doet zijn slofjes aan. Kom, Flap. Kies mij naar boetenta. Tomke rent zacht naar de keuken. Daar leidt Romke in zijn koor. Hoi, Tomke. Wat is dat? Net zo luid. Waar zit Cornelia huis? Hier in die pyjama. Ik wil boeten watchen met Janne Joe. Ja, watchen met Janne Joe. Oh, daar ken ik bij. Heel voorzichtig sloepen ze door de gang. In jaren ze stappen in de kamer. Ze komen naar de doorta. Cornelia komt eraan. Gauw verstop je die in het huisje. Krek op het hiet. Cornelia doet de doorriepen en loert de gang in. Nee, te Jan. Ik dacht toch dat ik wat jade. Nou ja. Cornelia gaat de kamer weer in. Tomke en Romke door voorzichtig de huske door weer riepen. Kom maar, Tomke. Cornelia is weer in de kamer. Ik heb de televisie. Even later rennen ze op een stoepen van een dik. Tomke in zijn pyjama, maar Flap zijn koezerknie in de arm. Het wordt al een beetje tjuster. Wie gaan we heen, Tomke? Nou, naar Janne Joe. Ik wil met Janne Joe watchen. Wie wil het Janne Joe dan? Die kant uit, Romke. Ja, Cornelia gaat altijd die kant uit. Tomke, Flap en Romke rennen. En rennen. Tomke wordt een beetje wurg. Waar vindt Janne Joe nou? Alle huizen liekjes op elkaar. En het is nou al heel tjuster. In de vjette komt een luchtje aan. Het luchtje is van een fiets. Het komt stadig dichterbij. Nou, wat shopt daar? Rent er een ben op het dik? In pyjama. Mijn hondje? Nou, dat klopt het net. Dat ben dat je het op bed te lezen. Dat ben maar te lang sliepen. Juf Klaske stapt van een fiets. En dan shot ze het. Tomke! Romke! Wat doe je hem hier al in en Salet nog op het dik? Weet Cornelia wel dat je hem hier binnen? Nee, Cornelia weet het net. Die shot televisie. Wij willen net sliepen. Wij zullen watchen met Janne Joe. Maar die domme Tomke kan
huis van Jan en Joe net vinden. Je bent zelfs dom, Romke. Dan kist het zelfs ik net vinden. Ho, ho, ho. Zo kent wel weer. Jan en Joe leidt al lang op bed. En weet je hem wat? Kom maar bij mij op een fiets, dan breng ik je hem gauw thuis. Oké. Tomke komt met Flap achterop in het zitje en Romke mij in het korken voorop onder het stuur. Cornelia zit nog voor de televisie. En die gaat te bellen. Hé? Waar kan dat nou wezen? Cornelia doet de voordeur riepen. Hé? Juf Klaske? Ja, Wat toch een jonge salettenpioen? ik heb een verrassing voor jou, Cornelia. Hé? Sjom maar. Romke? Tomke? Ik dacht dat je hem slipte. Ze wonen bij Janna Joe, boatje. Oh, grutte togenjetten. Wat mat ik nou met hem? Doe ze maar gauw op bed, Cornelia. Of zit Tom gewoon op zijn stoeltje te sliepen in squallen? Oh. Even later leidt Tomke mijn Flap op bed. Hij sliep dadelijks, als een bargje. En Romke, die smarket in zijn koer. Maar Cornelia kan nog net sliepen. Ze denkt, Man, toch ik een slottepe door. Dan kan ze net weg uitnaaien. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De traan. Broodje moet hun prikkie hebben. Is hun beetje bang. Hij moet er al van gulen en tranen op zijn wang. Ja. Marieke moet voor haar mem naar de winkel grillwast opheljen. 3 ons. Of wie het nou 5? Ze weet het niet meer. Ja, gaan we weer. Pieren, Marieke, zoon. Een jongen en een famke, heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fatsen, elke rij, kom maar mooi. Fatsen, elke rij, kom maar mooi. Grillwast. Marieke, wat zist? Ik ken een pita. Oeh, wacht je even. Was toch eerst alsjeblieft nog heel gauw een lied boodschapje van me doen? De galerie is nog open en ik ken je nou net waai. Wat dan? Ja, toen wist het paken die komt doen bij ons breed eten, maar nou had ik oors neer als jam en hagelslag in de hoes. Misschien was dan nog even naar de slager toe om een oers grillwast voor u te halen, voor op de ballen. Oké. Is dat alles? Ja, 1 oers grillwast. Gesneden. Daar hebben we meer dan genoeg gewoon. Ja, hier haast een briefje van 5 en dan krijg je nog heel wat waarom, ja? Denk erom. Oké. Het is druk bij de slager. Het wordt het lang voordat Marieke aan de beurt is. En als het eindelijk Safir is, staan er ook alweer een protte klanten achter haar. Ze wordt er een beetje zenuwheftig van. De slager sjocht haar vragend aan. Wat moest ze nou ook weer heljen? Nou, Famke, sis het maar. Wat mag het wezen? Oh ja.
trilwast. Trilwast? Dat haak net. Wat is dat? Het is voor op de ballen. Gesneden. Trilwast. Bedoelst u misschien grillwast? Ja, dat wie het. Grillwast. Mooi. En hoe volle moet het worden? Wat zei ze met mij alweer? Een poenjook. Ja, nou weet ik het weer. Een poen. Een poen? Best er wist van? Ja. Een poen. De slager laat de grillwast op een snijmachine en begint één voor één de plakjes uit te snijden. Het wordt maar en het wordt maar. De stapel wordt dikker en dikker. De oren klompen die worden er een beetje onrustig van. Oen beginnen te zuchtjen. Iedereen rent de winkel al uit. Maar op het laatst is de slager klaar. Zo. Hij docht alles in een poeder en schoot hem op de toonbank naar Marieke toe. Is nog wat? Nee, alsjeblieft. Mooi. Dank u wel. Dat is een begin. Nou, de rest nog? Ik krijg nog €1,10. Hè? Krijg ik dat weer om? Nee, blinder. Dat mag nog bijbetel je. Het is €6 mijn maar. Dus ik krijg nog wat van die. Maar, ik ga net meer bij me. Nou, dat is mij wat moois. Wanneer is hier in de buurt? Ja. Dan brengt mij dadelijk het oorhield nog maar even. Hoe hiest het? Marieke. Wachtje. Ik moet het maar opschreeuwen, leuk. Hoors vergeet ik het ook nog in al die drokte. Marieke Weert? Marieke. Zo. Marieke vindt het niet aan dat de slager haar naam en adres in een groot boek opschreeuwt. Maar ze kan er niet ontwan. Lilk smiet ze thuis de poeder maar de grillwast op de tafel. Nou, wat krijgen we nou? Mat het samen al? Ik heb geen yield genoeg. Geen yield genoeg? Hebben dat bestiet net. Nou, kom eens hier met die wast. Maar Vanke, wat haast al helle? Hoe volle is dit wel net? Poen. Een poen? Een oen zie ik zijn. Oh, dit krijgen we nooit op. Alleen nog Paken neemt het op een ballen. Nee, hè, nemen we mooi. Mij nemen? Ja, dit hoef ik net. Dan kies maar weer waarom naar de slager en dan ruilst het maar om. Een oens is meer dan genoeg. En dan moest ik nog heel wat waarom haar tinker om. Maar mem. Ja, nee, jij er, zo doggen we het. Het is die eigen schuld. En, Marieke, dan moest het wikseljild aansnien in eigen sparpot van. Goed? Wikseljild? Ja, het jild dat van de slager weer waarom krijgt. Beschouw je het maar als leerjild. Marieke had er heel geen zin in om weer naar de slager te gaan. Ze zocht eerst maar eens bij Pier. Hoi Marieke. Wat beslet? Ja, ik moest grillwast heljen. Grillwast? Wat is dat? Dit. Ik had er een poeder vol van. Is dat lekker? Was een stukje? Proef maar. Lekker. Ik maar nog wel een stukje. Hoe zelfs net? Maar ja, ik kan zelf ook wel een stukje nemen. Ik had dos weer de volle. De volle? Ja, ik wil alleen maar een beetje oerdelen voor Paken. Vrije stukjes tagalik. Dat is lekker, jong. Dit de bijken? Waar stek wat haar? Maar bijken ik een stukje? Ja weer. Best lekker eens. Ik neem ook nog wat. Bijke en de band smikkel je krek zo lang terug, want er nog maar een paar plakjes oer binnen. Och, dat pakken we genoeg gewoon. Kom maar, we brengen het even thuis. Hoi, mem. Hoi. Die Pier. Tja, hier is de grillwast voor Paken. Dit liep het volle beter. Hast je Marieke even geholpen, maar hoe was het? Ja. Mooi. Nou, dan ga je me ook wel wat verzinnen. Joch, misschien wil je hem wel een liet stukje grillwast erbij. Nee. Nee. Goed. Hey, ik ga maar aan het werk. Marieke, die spaarpot die wist al wat te vinden, no? Ja, maar je. Wat mast nou mijn in spaarpot?
Wij moeten proberen of wij er wat uit krijgen kunnen. Druut. Waar vaar dan? Ik moet de slager nog vertellen. Hij had mijn naam en adres op skreun. Hé? Ja, leerjild. Nou hoi! Ja. De jurk hebben de jurk. De jurk. Ben hij en hem kinderen al bij kerk zijn. Zo moet het. De jurk. Laurentien zal haar verklaaien. Maar neem haar jurk en neem haar hoed. Even voor de spiegel draaien. Het stinkt dus heel goed. Hey, waar blijft mijn mama? Ja. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog. Hè. Vies dit echt een leuke video? Op het Chiltje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Friese filmpjes zien.